wait for me. I'll be coming home. Wait for me. Oh. Ik wil veel zo lopen met zijn kantje. Ja, ik wil ook veel lopen met zijn kantje. Ik wil ook veel lopen met zijn kantje. Yala ko wapan lapa. Wapa. Ja, ons ko wapa lapa. When you bite into the crunchy, it went. Lapa ito frase na, iskan kom. Here, ik grab the plug you. Jij! Wat zie je ma? En wat zie je pa? Ja. Wala siya. Ja. Nou kan yala ko fra. Jij. Oh, zo nu wil je niet gaan roepen, maar zelf wil je maar gauw. Ja, wel wat gauw. Lapa, lipa. Mai sia semua. La la. Lapis acurai. La la. Ik kan zo staan in lei. La la. Zij zijn lief van mij. Zij is mijn meisje, mooie meisje. Zij die lachen, zij zijn lief van mij. Ik doe dat niet, ik doe dat. Ik doe naar opa, bang, ik doe naar bang. Doe mij met je. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Zij zeggen, ik ben haar moeder, want zij kan het niet meer houden. Doe mij met je. La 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 la. Ik loop je daar op je hier. Wat zei je bij mij daar waar we gezien? Om samen met de mama te gaan. Mama heeft van mij gehouden. Mama heeft van mij gehouden. Oh ja, mama heeft van mij gehouden. Zij zei dat ik ben haar moeder. Oh ja, mama heeft van mij gehouden. Zij zei dat ik ben haar moeder. Zij is mijn meisje, mooie meisje. Zij die lachen, zij is net als ik van mij. Ik doe dat niet, ik doe nada. Ik doe nada, baba, ik doe nada. Doe bij mij zin. La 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 la. La la la
geloof je dat om je geïer. Maar zij voor mij naar mama gestuurd. Om samen met haar mama te gaan. Haar mama heeft van mij gehouden. Haar mama heeft van mij gehouden. Oh ja, haar mama heeft van mij gehouden. Zij zei dat ik met haar moet trouwen. Oh ja, haar mama heeft van mij gehouden. Zij zei dat ik met haar moet trouwen. Oh, bij mij is echt een mooi. Dat is het rood. Mama is zo mooi. Dat is het rood. Jij, wat bij mij man? Ga je net er slot in, of is dat nou daar? Gauw! Ja, jij is nou daar. Ik zeg ouwet, wat dan die lawan die zaak? Apa kita pelaku? Yo, Awas ya. Lepaskan angkan. Hakan ik moest gaan. Hoor? En dat zij kan ingaan. Oh ja. Angka, ik moest ook ingaan. als jullie die gaan gaan, dan ga ik ook met gaan. Als ons weer kan gaan, hij kan zijn moest hebben te gaan. Klop, die. Die Warriors is klop man, jij klop man. Jij klop man. Jij klop. Maar gauw. Jij klop. Ik sta aan jullie. Jij klop man. Jij klop. Kemarin pernah memuaskan. Ya, mau bisa memuaskan. Yang sama. Hei, kok Anissa? Apa my bro? Oh, sakit. My bro. Jumpat boleh lah, Pra. Het paman niet gepraat is? Wat gepraat? Oh, ja, daar is het. Libat ini gepraat niet? Wat gepraat, man? Tiffany Kamarani? Wat gepraat? Yara, Mayra, kom eens aan. Ya, Teddy. Wie is die en wat willen jullie? Teddy, this is our boyfriend, Teddy. En hulle ko vra hulle kan inkom, Teddy.